Goedenavond, welkom to the Jesse J Show. Vanavond is ons hier op Bonneville Barbarians veld, waar Bonneville Barbarians oefen om die friendlies te aanschouwen. Zoals jullie kan zien, hier de mannen is al reeds bezig. Die mannen is al reeds bezig om te gaan oefenen, om te gaan spelen van die mannen het goed dromen. Die mannen wil hier top oefenen en top eerste eindig. So, kom ons gaan luisteren wat die bestuur sê, van die bestuur sê en van die players sê. Righto. Welcome to the Jesse G Show. Vanavond is ons hier bij Bonneville Barbarians en ek is een van de bestuurs. Ek is samen met een van de bestuurs hier op Bonneville Barbarians rugbyveld. Tijdens oefeningen wel meneer Raymond, bestuur van Bonneville Barbarians. Ons wil net weten wat is die doelwit over hierdie jaar. Zoals jullie sê, Bonneville Barbarians het een missie laas jaar ontstaan. Ons wil net weten wat is jullie doelwit voor hierdie 2025. Nee, kijk, verleden jaar was het verleden jaar gestig. Eerste jaar was het doelwit gesteld verleden jaar was wel zesde onder de top 6 eindig en was het toen zesde geëindigd. Ik ben niet zeker, ik denk amper zevende of zesde. Ik denk zesde, ja. Maar oké, ons voelen was het hij doelwit bereikt. En dit jaar het ons nou, ons nieuwe doelwit voor dit jaar is om nou uit die liga te gaan. In 2026 en dat is een van onze grootste doelwitten om 2026 in die streekdag te wezen. Baie dankie. Als jy reël veel, Bonneville Barbarians wil volgende jaar in die streek uitdaag wees. Ray, sterkte voor de toekomst vorentoe en ik geloof Bonneville Barbarians gaat uit die gemeenschapskant liga uit. Ja. Ons is met Bonneville Barbarians, laatst jaar zijn stad, Akker en kaptein nog laatste seizoen. En die naam is? Wesley Jafta, kaptein van Bonneville Barbarians. De laatste game friendly in Bonneville United. Die man heeft zelfs ook voor Bonneville United gespeeld. Hoeveel jaar heb je voor Bonneville United gespeeld? 3 jaar. Eerste jaar had ik toen naar 16 jaar gespeeld en die terugplaats teruggekomen en dan toen naar 19. Toen kom je toen naar 20 COVID terugkomen en dan toen naar 21, 22 klaar. En nou is hij bij Bonneville Barbarians. Ja, iedereen gaat naar terug. Dat is hij. Ons wil het luisteren, ons wil het weten wat is je plannen vorentoe. Als met Bonneville Barbarians het tweede jaar, hierdie jaar. Ons wil het weten wat is je pad vorentoe. Wat motiveer je voor die mannen, voor die nieuwe mannen wat ook bijgekomen is, die aankomsten gekregen? Ja, was het eigenlijk een paar jongmannen zoals ik vandaan kan zien hier op de oefenveld. Was nog bezig om een beetje te bonnen. Ja, eerste jaar het ons bepland om in de top 5 te eindigen. En dat was verleden jaar. Hierdie jaar bepland is om of eerste of moeilijk eerste in de eerste ronde te eindigen en dan eerste in de tweede ronde ook. Maar als we dan nog niet kan eerste ronde, eerste of in de einde eerste, dan bij oorlog om tweede te eindigen. En dan de boys kans om in de wax te spelen. En zo. Dus doordat hoor jullie wat Wesley Jafta zei, zo denk je jullie is recht voor hierdie jaar als Bonneville Barbarians. Ja, iederlijk. Zal ik zeggen, was is recht. Als ik naar die boys kijk. Ja, we zitten nog hier en daar werk en zo. Maar ik geloof, was is recht. Ik weet, was is recht. Hoor jullie wat Wesley Jafta zei. Sterkte voor Bonneville Barbarians voor ons meester. Righto, vandaag heb ik hier een van Bonneville's beste afwachters, als ik zeg, coach Mornay Soldaat. Eindelijk gaan we over Bonneville Barbarians af. Kan coach voor mij zeggen, die span wat laatst jaar is, zeg meer kort opzomming van die span van laatst jaar en wat was laatst jaar zijn dromen?
Oké, goedenavond allemaal. Ondersteuners, spelers. Laatste dromen was eigenlijk het eerste jaar. Spelers en coaches was onbekend bij elkaar leren kennen. Maar we zijn elkaar gauw geleerd kennen, goed verstaan. En die makpunt gesteld om tenminste onder de eerste 6 in die competitie te eindigen. En met die hulp van die man van Boer heeft het ons recht gekregen. Zo tevreden met die eerste jaar, de vordering. Zo maar kijk, die jongens iets waar, wat opleveren, wat opdagen. Met die oefeningen voor volgend jaar en dan zullen ze daarna verder wat. Als hij coach zei om Bonneville Barbarians tweede jaar. Wat is het doelwit? Wat is het doelwit voor hierdie jaar 2025 voor Bonneville Barbarians? En zoals je kan zien, had een paar nieuwe aankomsten ingekomen. Wat is het doelwit voor en toe? Oké, ja, hier is een paar nieuwe aanwinsten. Een paar goede spelers wat ik laatst jaar gezien spelen. En met alle hier in ons midden kan dingen nog beter gaan. En mijn visie en missie is eigenlijk om volgend jaar, om die jaar Wellington toe te gaan. Maar ik zal het niet kan doen zonder die spelers hier. Als die spelers weer die oefenveld opdagen en ons is allemaal committed en ons dragen allemaal ons deel bij, dan geloof ik, Barbarians zal weer dat doelwit bereikt om onder die top 2 het jaar te eindigen. Dat is het doelwit. Het jaar. Dat is doodrecht zo coach. Baie dankie voor coach tijd. Baie dankie waarderen hè. En hoop coach het een goede jaar die jaar. Baie dankie man. Zeg me wie coach zijn favorite speler. Oké, dat wordt later. Right, we hier samen met Bonneville Barbarians slot. Of flank, ne? Wat is je positie? Speel flank. Pity speelt flank. Zijn naam is Pity. Pity zegt mij Bonneville Barbarians groen en zwart. Gansen X dan met de groen en zwart. Groen en zwart aan. Zo zeg mij, wat is die jaar? Wat is jouw doelwit voor hierdie jaar? Wat gaan jij die jaar kan spelen? Of maken in hierdie wedstrijd, hierdie jaar, die ligas, die friendlies. Alles wat voor en toe is voor Bonneville Barbarians. Wat gaat jouw aanwinsten? Wat kan jij maken om een goede span te kunnen maken? En de reden ik wil aan Wellington dat speel die jou miswan. Zo 25. So jullie gaan, so jij gelooft aan, jullie gaat 25 gaan jullie Wellington toe. Ja, ik geloof aan. So jullie gaat, wat je probeert te zeggen, jullie gaan eerst eindigen, jullie gaan hard oefenen. We gaan hard oefenen in het eerste eindig. Baie dankie Piet.